aan parlementariër Edward Belfort van de ABOP vroegen wij over het benoemingenbeleid van de regering Santoki-Brunswijk. En Belfort die geeft er mee dat hij in zijn eigen programma's, want dat heeft hij op de radio en ook op de televisie, maar ook met ontmoetingen met de regering, geeft hij ze dan ook steeds aan om naar het volk te blijven luisteren. Om het volk, wat aan het volk beloofd is, daaraan gehoor te geven. Ik zei het al, we spraken met Edward Belfort, de parlementariër, over het benoemingenbeleid. En hij reageerde als volgt hierop. If je last contact, hoe dat je last 12 zetel. Maar op wat aantal ook toe. Je mag voor een coalitie. Gewoon een volk stem je wat een combinatie dingen maken. Met de man anders gaat dat niet. De man heeft ook niks, maar de man is bezig onder de tafrafasie. Zet ons aan kom. De bam is de man op een jong combinatie tak hier en uno ook kan gaan dan volk begin gaan zien drapen. Dat is klaar toch. Ik ga je om een pakket ja volk. Ik zal motor zo bedoel. Ik had ook om een helikopter vrienden net gaan volk. Maar je las af verkiezing. Want dan volk heb potje volk heb poeru toch. En dan look bijna de man komt maar. Afvallig nog bij verwachten als ADC. Wat Sarah Kering kan doen, meneer Belfort, voor herwinnen vertrouwen van volk? Eerlijk gezegd, even regering, want we herwinnen vertrouwen van volk. We hebben een programma met adviezen toe. Van de man kan vergroot en verdient capaciteit voor akondre. Ja, zo vice-president Taki, Arki Boumwamung, 12.000 kilo go-to exporteren. In een jaar in de Omeni. Is bijna 10 maanden, naar 120.000 kilo go-to. 1 kilo go-to naar 50.000 US dollar. Maal 120.000 naar Omeni erapen. In een jaar in tijd. Zo maar exporteren go-to. Ja, als je rondhoudt exporteren. Go met trong en fabrikaat naar Dorosee. Kroskassie, want meubel bankstel. Dat we importeren, we zoeken dollars als we importeren. Hoe doe dat die? Dat we in uw osso. Waarom kan het hier niet verwerkt worden tot het eindproduct? Waarom kan het hier niet zo zijn dat bijvoorbeeld, want lek van de jammer zeker dat in Yang Bafosi komt. Je moet Yang breden of alles noem maar op, maar dan een landbouwproduct tenminste je moet Yang. En dadelijk je Yang met elkaar. Waarom kan het niet zo zijn dat de regering, want wij, je voorouders, dan gaan we voorouders, dan gaan we enkele doel dan kon ja. Landbouw. We zitten op landbouwgrond. We zeiden we met kunnen expertise voor buitenland op een beetje landbouwbedrijven ja. Prani groente, prani knolgewassen, xaba, noem maar op, patat, Chinese tire, zoeken afzetmarkt, certificeer alle den bedrijf, zijn gaan naar buitenland, verdien een valuta. Dus met dat in, udu, je stopping, a go to. No one man no moest exporteren go to morgen like je centrale bank. Alle den kleine goud miners, geef them training, bij alle go to de man, je centrale bank moest bij alle go to de man, maar kom voor een man geef them. Je centrale bank moest exporteren go to. Dan komt valuta binnen, de kleinschalige mijnwerkers op milieuvriendelijke manier voor mijnen go to. De man je creëert daar een zelfstandige ondernemers en je bij go to de man. Landbouwbedrijven. Bij een overtollig ambtenarenapparaat, in zijn de man wat zo gewoon, want de man trekt de man in dienstbaar, je geeft de man trainingen en je hebt daar arbeiders. Lek ja, zo Zuiderbuurland, Brazilië. Soja nou een sansa brasje en plant op grote schaal. Machinaal verwerkt. Ook had ik expertise voor Holland, Kong. Certificeert alle de bedrijven. We hebben hier zoveel verlaten plantages langs de Kommerwijnen rivier. Dus meneer Taki want dat een keer moest kijken in een systeem met die aanzak kan doen voor verhogen en verdiencapaciteit. Alle de Udu rondhoudt zij goed.
op een fabriek van de Jabaka. Van hout tot eindproduct. No rondhout negwemoro. Je meubel, je trainde man. Dan maak je met meubel, dan maak je met kisturu. Dan maak je met crosskassie. Noem maar op. En uit dat Oudusang je verwerkt ja zo. Waardoor de man komt bij een eindproduct, ja, dan komt de visser binnen en je creëert zo kleinschalige ondernemers. Landelijk, van die Kerry tot Marowijnen. Is dat met man go hout bewerken, even de man wampje kapitaal, wampje startkapitaal. Ik de man trainen, maar ik go bij een big bedrijf, zo verwerking, half fabrikaten, maar verwerken tot eindproduct en je exporteren. Klaar, in Afghanistan kunnen we dat morgen go bij meubel, bureaustoelen, hoeft niet meer. Dus met die aanstaan moest doen. En dat president betekent dat we investeren zwaar in de agrarische sector. Maar ook binnenland. Alle binnenlandbewoners moesten allemaal kostgrootje, want dat de mij libi. We kunnen zo afzetmarkten zoeken. Je op de landbouwgronden trainde man kasseteelt, Holland naar master in kasseteelt, watermeloen, tramai prant pampoen, tramai prant groente, boulangerie, antroa, noem maar op, om te exporteren, peper, lemmetje, komkommer, kool, à la desati, certificeerde bedrijf en je hebt zo tonnen per week. Zeg ik ga naar een buitenland en je verdient de vissen daaraan en je hebt ondernemers zeg maar gekweekt en ze hebben hun bedrijven. Je ziet? Dus ik ga moest doen. Maar even santan zo door, dan go lend money, voor go in money no dem van no de en diversificeren economielijk van economische takkie. Je moet diversificeren economie en landbouw nog een basis. Nou toerisme ne bloeien in het Caribisch gebied vanwege corona. Maar kan begin creëren de randvoorwaarden voor bloei het toerisme op de corona over meester of maar vinden we die ving. Dat toeristen, ik kon ja zo. Het Caribisch gebied bij profiteert voor toeristen. Dus toestand je kan doen, het landbouw, toerisme. Los van go to ze exporteer 12.000 kilo aan moen. 120.000 kilo maal minimaal $50.000 US. Is dat om mijn money naar dat? San kan in staatkas. Dus niet ze bij go to konya bij go to Chagwe. Allemaal bij go to Chagwe verdient money. Stop het! Stop het! Je centrale bank naar autoriteit zijn bij go to. Niet mensen in dienst of vloei want hoeft de man naar overheid. Go naar centrale bank, de mij go naar binnenland, go bij go to. De mij go inspecteer, no money exporteer go to more. Alleen je centrale bank. Dan komt de visser binnen en ik kan die allemaal zo go in een goudsector. Je geeft hem een training en de man kan lenen wat kapitaal naar centrale bank. Voorbij een poklijn en is dat aan mij los of safri. Waardoor in een nog een de morgen dat mij napt ook of mij haar een ketty. Begrijpt u? Dus dat net de sansa moest doen en dat men mes na in een takkie van president. Een jaar reden van president dat amang investeer in kleine ondernemers. Men mes apis dat want go to line nasranang. Dus de soort van dat allemaal moest doen voor kotaki. Rust in de gemeenschap. 1. Stop aan nepotisme. Ja, stopping. Draai benoemen van vrouw terug. Ja, nou af dit niet. En creëer mogelijkheden voor diverse industrieën op het jassen. Zodat men vindt voor elkaar. Maar allemaal zoeken een land, of zeiden een stukje sneakerheid daar, allemaal een land die karta, allemaal saptak allemaal brede botroïns, allemaal nog en van allemaal go pinnen. Maar alla pressie voor ook bijna land. Begrijpt u? Dus ik aan precies zeepsa. Zal de mij tak tapa strati en zal de regering het doet fout. Maar kan man draaien aan een paar botten before alle Latinos op plein spannend maar en dat minder wanneer want de moet zoet van je dadelijk. En dat op plein spannend maar dat laat ik ba. Je begrijpt? Want dat zo de moet puri. Prijs zo moet zo goed toch alle de protesten mi doen mee misap sana protest. We zijn moe mi doen mee. BVL als mi doen mee. Vakbeweging mi doen mee. Want toen man kon ja de moe mi doen mee. Pakito mi doen mee. Alle de man mi doen mee. Dat mi sap zei sa. Mi no man mekara keren dis go maar de man wan arkimi. Dat mi no maar je heb ik geef genoeg. Signalen van hey, I go fout. I met tak something is cooking.
De man is bezig met voor. Attack de man attackie. Als dan bereik een climax. Afvolk nog man komt uit moro. Je kunt afvolk tegen Neki. En in plaats dat afvolk dit afvolk ook castrati. En dan is het probleem.